Hi allemaal, ik ben Jelene en ik ben er weer met een gloednieuwe aflevering van Q-Time. En iedere keer vertel ik jullie weer dat je met je Q-Time zoveel verschillende dingen kan doen. Dus waarom niet gaan trainen met Kyle Duggan? Want hij is een coach, een zwemcoach uit de Caribbean. En hij komt naar Suriname en hij gaat verschillende trainingen verzorgen. Vandaag is Yash Daryanani van de Spetter bij ons in de studio en hij gaat er ons alles over vertellen. What we need is a little Q-Time. Hi Yash. Hi. Hoe gaat het met je? Lijkt wel. Met jou? Ja, lukt ook. Nou, vertel. Kyle Duggan. Is coach van St. Vincent de Grenadines. Ik heb hem leren kennen in 2011. We zijn samen opgegroeid in de coaching career in de jaren heen. Meestal laten we coaches halen vanuit het buitenland om clinics te verzorgen in Suriname. En dit keer dacht ik om Kyle te laten halen, want hij heeft een goede track record. Van een heel kleine team naar een van de beste zwemmers in de region, dus Caribisch gebied. Dus ik dacht van, met zijn knowledge en wat hij heeft geleerd, dat hij dan ook de zwemmers van Suriname ook een beetje kan helpen. En ook andere trainingen, dat we hebben een Let's Train programma, mm-hmm. waarbij adults, volwassen, anybody, young, old, hij gaat een dryland sessie doen, hij gaat een pool session doen. Oké, want we gaan snel. Yes. Je hebt verschillende woorden gehoord. Clinics. Wat moet ik onder een clinic verstaan? Oké, swim clinic. Mm-hmm. Een swim clinic is voor zwemmers, top zwemmers, professional swimmers, die meedoen aan wedstrijden in Suriname en in het buitenland. En je leert dan basics, techniques. Het hangt af wat de coach moet doen voor de organisatie. In zo'n geval is hij uitgenodigd en we gaan een heel nieuw techniek hanteren. En dat is hoe ze moeten focussen, visualiseren naar een race toe. Dus het is iets heel nieuw dat geleerd gaat worden aan de zwemmers. Oké, okay. Nou, wat zwemkelings gaat. Je zegt dryland, aantal dingen. Wat is dryland? Dryland zijn oefeningen op het droge. Push-ups, sit-ups, dat noemen wij dryland in de zwemwereld. En wat hij gaat doen is dan bij de Let's Train event, gaat hij dan met young, oud, it doesn't matter who attends, gaat hij dan bezig zijn met hun om oefeningen te doen in het droge en dan een paar oefeningen in het water. En dat is meer voor beginners of mensen die zeggen van we doen mee aan triathlon of we gaan naar de gym, we doen wel op het droge oefeningen, maar we doen het niet in het water. Mm-hmm. Right? En daar gaat hij dan ook zeggen van je moet zwemmen. En dan gaat hij ze dan leren wat de juiste technieken zijn om te zwemmen en al dat soort stuff. En dat gebeurt op één dag. Oké, maar dat is dat Let's Train with Kyle. Let's Train, yes. En daarvoor hoef ik geen topzwemmer te zijn, ik moet gewoon mezelf kunnen redden. Yes, of course. Ik moet gewoon al kunnen zwemmen. Zwemmen. Okay. Het zijn merendeels mensen die meedoen aan triathlon. Want we hebben in Suriname heb je atleten die meedoen aan triathlon. Ze zijn heel goede renners, heel goede fietsers. Maar zwemmen is een beetje, ik ga niet zeggen slecht, but a little bit weak. Dan gaat hij ze dan de juiste techniek leren om dat te doen. Om natuurlijk van punt A naar punt B te gaan om een snellere tijd te krijgen. Zo, mm-hmm. dat is wat hij gaat doen. Oké. Als ik wil meedoen, want ik zit thuis en ik doe mee aan triathlon en ik mm-hmm. weet zeker dat ik eigenlijk geen topzwemmer ben. Sure. Maar ik wil beter worden en ik heb gelezen voor Kyle. Wat moet ik dan doen? Hoe kan ik me opgeven? Hoe gaat het proces precies van start? Hoe werkt dat? So, we hebben op de Spetter page een event gecreëerd. Mm-hmm. Daarop hebben we alle informatie. Je kan, er is een nummer. Je kan via WhatsApp registreren. En natuurlijk is er ook een deadline voor de payment. We zijn wat dat betreft heel easy. Het moet sowieso wel gebeuren voordat Coach Kyle binnenkomt. Oké, okay. En wanneer is dat? Coach Kyle komt op 20 september naar Suriname. Mm-hmm. Hij is er wel tot 2 oktober. But de trainingen, de Let's Train is eigenlijk op een zondag. En nadien begint de clinic. But de Let's Train is op zondag 22 of 21, als ik het goed heb.
September. Oké. Okay. Ik moet even... De page moeten ze gewoon volgen, yeah. Want daar staat het. Yeah. Ja? De instructies zijn duidelijk. Yes. Oké, okay, Let's Train with Kyle is alvast op die zondag. Yes. Daarna hebben jullie nog zwemclinics en dat is voor de pro's. Onze pro's, onze supro's. Weet je wat we doen als best? Surinaamse pro's. Ja, yes. De Surinaamse pro's, yeah, de supro's. Yeah. Yes. Wat gaat er daar gebeuren dan? Ook als het niveau van Kyle wordt hier geïntroduceerd dan? Yes, ik ga niet zeggen dat, ik ga niet zeggen niveau van Kyle, because ik ga niet zeggen dat het Surinaamse niveau low is. Mm-hmm. Alle zwemmers die meedoen zijn allemaal professionals. Mm-hmm. We ain't amateurs. Mm-hmm. Dat is, zodra je meedoet aan een competition, lokaal of internationaal, you are professional. Mm-hmm. Waarom Kyle binnenkomt, is dat hij bepaalde technieken en nieuwe ideas binnenbrengt. Zodat ze wat bijleren. Ik zeg niet dat de Surinaamse coaches dat niet kunnen. Elke dag praten wij, we zeggen hetzelfde. Kinderen horen het, maar wanneer een buitenlander komt, dan klinkt het anders. Is het like, oh wow, ik heb het voor het eerst gehoord. Ja, right? Dat accent klinkt het misschien vast anders. Ja, ik ga erbij zijn, because hij heeft wel een British accent. Dus misschien dat bepaalde woorden moeilijk zullen zijn. Maar dan sta ik erbij om misschien te vertalen. Want hij gebruikt af en toe wel wat andere woorden. Oké. Okay. Ja. All right. So, dat is dus niet één dag? No. Oké, okay. So, wat de clinic? Dat is in principe voor 7 dagen. Mm-hmm. We zijn bezig met de timing, de scheduling. We hadden in principe 2 sessies per dag. But... ik ben nog met Kyle bezig, want hij vindt, of tenminste hij heeft een idee, om misschien 4 uren van te maken in one stretch. So all that info gaat ook op de Spetter page or event verschijnen met de right timings en alles. But for now is het op 2 sessies per dag. Oké. Okay. Yes. En... deze dingen zijn natuurlijk niet gratis, want het is een heel leuk initiatief, yes, voor de mensen toe om mee te trainen en de skills bij te krijgen en op een andere manier voor de pro's van SU ook op een andere manier gecoacht, yes, te worden. Maar for everything you want to learn, you have to invest something to of get course it out. Yeah. So, hoeveel gaat het als onze pro's en onze enthousiast kosten? Voor de Let's Train kwam het op $75. It is... de dryland session, swimming en ze kregen een meal erna. En dat is meer een get, sit down with coach Kyle en je kan netwerken praten. Ja, misschien een beetje dat je iets bijleert. Mm-hmm. En misschien praat je over St. Vincent en dat je geïnteresseerd bent om te gaan. You know, all that stuff. Voor de pros or de zwemmers, dat is $200 voor a whole week. En dat is dan, it's with the 2 sessions of, als het uiteindelijk een 4-hour session wordt per dag, dat zullen we zien, but it's $200 per swimmer. Okay. Yes. Doable? It is doable. Yeah, very much doable. Als ik het moet vergelijken met wat zwemmers moeten betalen. Niet vergelijken, ja. We houden het op 5, 9, 7. Don't do that to us. Nee, Jash, dat klinkt heel goed. Als je van zwemmen houdt, ja, en gewoon ook gewoon de tijd wil nemen om jezelf bij te scholen of gewoon aan te scherpen van dingen die je al wist, maar misschien een beetje, you need to clean up or brush up on your skills, mm-hmm, dat er iemand komt om dat te doen voor onze, yes, mensen. Very good initiative. We moeten jullie daarvoor bedanken. En, thank you. Ja, yeah, take it, take it. En alvast heel veel succes toegewenst. Ik hoop, thanks, dat het een volle bak wordt en dat mensen echt gebruik maken van deze opportunity. Well, you know, ik zeg het al die jaren, is het one swimmer of 1 persoon, the show must go on. En dat is een voordeel voor dat person of voor de groep. We proberen de opportunities te creëren voor iedereen. Mm-hmm. You know, at the end of the day zit ik ook nog om te kijken hoe we het iets makkelijker maken. En als er tussendoor een sponsor komt of something en het wordt goedkoper, you know, so be it. But we proberen de deuren open te gooien voor all athletes and everybody. Dus dit gaat vaker gebeuren, is sinds 2013 al gaande. En het zal wel in de toekomst weer gebeuren. So, we hopen dat iedereen ervan geniet die meedoet. Nee, dat gaat het gewoon zijn. We're throwing out, yeah, in the universe. Yeah.
All right, well, thank you for coming. Thank you. En heel veel succes verder. Thank you. jullie thuis ook bedankt voor het kijken. Vandaag was Yash Daryani van De Spetter bij ons in de studio. En hij organiseert samen met Kyle Duggan, een coach uit St. Vincent en de Grenadines, twee activiteiten. Let's Train with Kyle. En dat is speciaal voor de mensen die met triathlon doen of goed kunnen fietsen, goed kunnen wielrennen. Maar de zwemmen gaat nog niet zo goed en zo sterk. Nou heeft een heel trainingsprogramma uitgezet voor die dag waar je aantal skills gaan worden bijgebracht of aangescherpt. En die hele dag wordt afgesloten met de hele, ik las een barbecue night. Dus daar kunnen jullie lekker engageren met de coach. En you never know wat daaruit mag komen. Dat kost maar 75 SRD. Yeah. Voor alles US. Oh ja, sorry. Het is bijna 75 SRD. 75 US. What's the difference, you guys? Oké. Ga naar de pagina, want daar staat alle informatie duidelijk aangegeven. Met het juiste currency teken, ja? You got this. Maar naast die Let's Train with Kyle is er nog meer. Want ook onze pro's die zwemmen, voor hen komt Kyle ook en heeft de hele week een heel trainingstraject uitgezet waar mensen dus echt al professioneel zwemmen, competen, gewoon zichzelf kunnen opgeven. Kyle gaat ook daar zijn, het wordt helemaal begeleid. Yash is er ook bij. Het wordt een week vol intensieve training en everything is gonna be brushed up. Ook daar kan je aan meedoen of je kan jezelf opgeven. Dat kost $200. Maar ook voor dit evenement kan je op de Spetters pagina page gaan. En daar staat ook alle informatie. Er is een deadline. Geef je op. Meld je aan. Go train with Kyle. Because it's going to be a good experience for you. Of je nou met die ene meedoet of met die andere. Het gaat alleen jou ten goede komen. So don't wait. Ga naar de pagina van de Spetter. Geef jezelf op. En go train with Kyle. And remember, your time plus my time is cue time. This is another Supreme production. Supreme TV. To entertain, to inform, to inspire.